in de vlog van vandaag gaan we het anders doen. Zo, opnieuw. In de vlog van vandaag gaan we het anders doen. Ik ben regelmatig te druk om even een uurtje of anderhalf te vinden om zo'n vlog op te nemen. Dus zo nu en dan gaat Tim ook wat presenteren. En een deel van die beelden gaan we ook in dit vlog gebruiken. Maar niet voordat we het over deze enorm dikke dieselbeuker en deze gloednieuwe kapotte krukkaspoelie hebben gehad. Deze auto, daar hebben we recent al een stukje over opgenomen. En dat gaan we jullie eerst even laten zien. De BMW E60 zie je hier heel af en toe nog in een vlog. Maar ze worden ouder en mensen geven helaas het geld er vaak niet meer aan uit. En daarbij zijn sommige onderdelen steeds lastiger en lastiger te krijgen. Toch zijn er liefhebbers die er met zo'n auto nog helemaal voor gaan. En daar word ik blij van. Deze 530D hebben we mogen voorzien van onder andere een KW variant 2 onderstel en een set H&R stabilisatorstangen. Daarnaast hebben we allerhande achterstallig of überhaupt onderhoudszaken mogen aanpakken. Maar dat was niet eens wat hem heel bijzonder maakt. Voordat wij ermee aan de slag gingen, hebben een aantal andere bedrijven upgrades aan de motor, de uitlaatlijn en het brandstofsysteem mogen uitvoeren. Dit ding heeft 400 pk uit een 6-cilinder diesel met stock internals. En die dingen die waren zo sterk, die blijven gewoon heel. En dat vind ik leuk. Het is wat mij betreft een unieke, op zijn manier hele bijzondere en zeer goed onderhouden snelle diesel. Een auto waar ik vrolijk van word. Kort na de opname van het voorgaande stukje is de klant er weer mee gaan rijden. En niet zo heel lang daarna was hij weer terug met een heel naar bijgeluid uit het motorruim. Na wat onderzoek leek dat uit de krukkaspoelie te komen die wij net vervangen hadden. Dit is een vlamnieuw, origineel BMW onderdeel. Want we weten dat imitatie nog wel eens problemen oplevert. Nou, in dit geval leverde het origineel problemen op. En dan heb ik daar op zich feitelijk ook wel weer garantie op. De klant uiteraard. En ik dan weer bij mijn leverancier, de BMW-dealer. Maar in de praktijk werkt dat helemaal niet. Die vragen me dan namelijk om de hele auto bij hen neer te zetten. Die hangen de diagnosekast eraan. Constateren dat hij getuned is. En het levert allemaal gezeik op. En uiteindelijk krijg ik dan, misschien garantie op zo'n onderdeel. Dan is zo'n auto, ik weet niet hoe lang, niet beschikbaar. We hebben er gewoon voor gekozen om een nieuwe poelie te bestellen, die erop te zetten. En daarmee was de klacht, wat een heel naar bijgeluid was, tikkend met het toerental van de motor mee, direct opgelost. Dus deze, die ga ik in de prullenbak gooien. Ik wilde hem even laten vallen, maar dan zit er een gat in mijn vloer, denk ik. Dan kan die auto gewoon terug naar de klant en dan gaat het boek dicht. Siep gaat de bougies van deze Audi A6 55 TFSI E vervangen. Het is een V6 turbo met elektronische ondersteuning die wij gaan tunen. Dat levert heel veel extra vermogen op. Maar zo'n auto moet wel gezond zijn voor je dat doet. En deze auto die loopt vooral na de koude start eigenlijk helemaal niet zo lekker. Omdat die volgens onderhoudsschema ook aan nieuwe bougies toe is, gaan we die eerst vervangen en gewoon eens kijken hoe die motor zich dan gedraagt. Loopt die dan goed? Maken we een aantal datalogs van ontstekingstiming, mengselverrijking, turbodruk. Dat soort zaken. Als dat allemaal in orde is en hij is storingvrij, loopt lekker, dan pas gaan we tunen. Maar totdat die motor goed loopt, doen we er helemaal niks aan qua performance upgrades. Hele mooie kleur vind ik dat, die blauwe 1-serie Cabrio. Kevin is een algehele staatkeuring aan het uitvoeren en met hem mee kijkt Bart. Bart is sinds vandaag nieuw bij Carrec en moet dus nog een hoop leren over wat hier gebeurt. Je kunt hem tegenkomen bij ons op kantoor. Ik weet niet of ze al samen met de klant onder de auto door geweest zijn. Dat is iets wat bij een algehele staatkeuring hoort. Maar dat proces komt wellicht zometeen nog. En dat zou ik ook niet zomaar filmen. Dat moet de klant natuurlijk zelf ook leuk vinden dat hij op camera gaat.
De BMW achter mij heeft 249.808 kilometer gelopen sinds oktober 2017. Dus in iets meer dan 7 jaar 2,5 ton. Zo'n mooie score voor een diesel. En wij hebben hem een beurt gegeven en onder andere de achterremmen vervangen. En deze schijven, dat waren de originele. De blokken waren nu aan vervanging toe, of althans niet goed genoeg meer om het tot de volgende beurt vol te houden. En de schijven waren inmiddels ook onder de minimale maat. Er zijn 2 minimale maten die BMW opgeeft. Je hebt de minimale maat van de schijf voor vervanging van de remblokken en de minimale maat van de schijf waarbij de schijf gewoon vervangen moet worden. Dat is heel handig, want op het moment dat de remblokken aan vervanging toe zijn of de volgende beurt niet gaan halen, kun je dus kijken hoe dun is die schijf. Als er maar 1 minimale maat wordt opgegeven, wat voor heel veel automerken het geval is, moet je zelf bepalen, gaat die schijf gedurende de levensduur van de nieuwe remblokken onder zijn minimale maat door, of redt zo'n remschijf het nog totdat de remblokken weer versleten zijn. Nou, dat is een hele lastige inschatting. Die is eigenlijk niet te maken. En er is ook niemand die vertelt bij andere automerken van joh, als die schijf 10 mm dun mag worden, dan mag je de blokken bij 10,5 al niet meer vervangen, want dan gaat die schijf uiteindelijk onder de minimale maat door. Nou, BMW en Mini die doen dat wel. En hier was de schijf dus onder allebei die maten door. Dus nieuwe remschijven en blokken gemonteerd. Die schijven zijn dus al 249.000 kilometer oud. Ik sta hier bij die laptop, want daar staat de kilometerstand in. Dit kan ik zien omdat we de sleutel bij binnenkomst van de auto gescand hebben met de BMW sleutelscanner. Die haalt dan alle gegevens op en zet die al in het BMW Casio-programma, waar wij dan weer onderhoud in programmeren. En afhankelijk van de leeftijd en de uitvoering van de auto, haalt die auto die gegevens zelf bij BMW van de server. Dus als je een connected auto hebt, of wij programmeren het er zelf met onze originele BMW-apparatuur in, zodat je in de iDrive kunt zien welk onderhoud wanneer is uitgevoerd. Allemaal met originele spulletjes uiteraard. We zijn met z'n allen even in Microsoft Teams aan het kijken. We gebruiken als garagesoftware Carsys. Carsys geeft dan weer de mogelijkheid om een werkconsole te gebruiken, waarmee de monteurs met een laptop op hun eigen werkplek in werkorders kunnen, aantekeningen kunnen maken, onderdelen opboeken. En Teams gebruiken we voor de interne communicatie, dus procedures, bepaalde checklists. Allerlei gegevens die slaan we daarin op en sturen we naar elkaar. Zo heeft iedereen altijd beschikking over alle gegevens. En Arjen moest zojuist iets opzoeken voor het werken aan nog een BMW 5-serie. En hoera, het is nog een BMW 530. We hebben gewoon 2 530D's van de G31 generatie naast elkaar op de brug staan voor onderhoud. Wat het totaal dikke diesels in de zaak vandaag op 3 brengt. Goed gereedschap is het halve werk. En sommige dingen gebruik je niet zo heel vaak. En een van de dingen die wij niet zo vaak gebruikten, dat was onze oude kolomboormachine. Hij is groot, hij is zwaar en niet vriendelijk in het gebruik. Als je het toerental van de boorkop wilde wijzigen, moest je met allerlei V-snaren aan de gang. Er zat geen beschermkap op, geen verlichting, geen laser die aangaf waar je ging boren. Dus het was tijd voor wat anders. Dit is een iets lichter uitgevoerde, wat simpelere machine eigenlijk. Misschien kwalitatief gezien ook iets minder, dat weet ik eigenlijk niet. Dat oude gereedschap, dat is niet kapot te knuppelen. Maar dit past veel beter bij wat we gebruiken en hoe vaak we het nodig hebben. En het is een veel veiligere machine, dus onze nieuwe aanwinst. We staan hier trouwens in de kampeerautohal. En dat is een van de eerste plekken waar Tim wat heeft opgenomen in mijn afwezigheid over 2 camperprojecten waar we mee bezig waren. Dus dat komt nu. Ook in de camperhal wordt weer keihard gewerkt. De mooie dagen komen er weer aan en dat betekent dat alle campers weer uit de stalling gehaald worden. Iets wat we hier veel doen is het nalopen van camperonderstellen en het aanpassen daarvan.
Aan de hand van zo'n onderstelcontrole bieden we een advies, een offerte en vervolgens in sommige gevallen passen we het onderstel naar wens van de klant aan. Dat kan variëren van hulpluchtvering, hulpveren, maar ook volledige luchtvering. En vandaag zijn, of eigenlijk deze week moet ik zeggen, zijn zowel Dennis als Arjen volledige luchtvering aan het monteren. Een behoorlijk grote klus waar we heel veel hele mooie spullen op een camper schroeven. Laten we even gaan kijken. Op de werkbank zien we een aantal cruciale onderdelen van dat volledige luchtveersysteem liggen. Namelijk de veerpoten en de luchtbalgen. En bij die veerpoten zitten luchtbalgen al om de schokdemper heen. Alle stalen veerelementen waar de camper normaal op rust met zijn volle gewicht komen volledig te vervallen. En de camper rust als het ware op een kussen van lucht. Wat hem bijzonder comfortabel maakt. Maar omdat aan de achterkant de bladveer komt te vervallen en vervangen wordt door een toch wat slappe balg, of in ieder geval een balg die geen zijdelingse krachten op kan vangen, moet er ook een constructie worden geplaatst om toch die achteras op zijn plek te houden. En dat wordt gedaan met de zogenaamde panhardstang. En om die te kunnen bevestigen moet er ook een heel frame aan het chassis van de camper bevestigd worden. Om dat frame te kunnen monteren moet in sommige gevallen de bevestiging van een watertank, steunpoten of andere achteraf ingebouwde zaken aangepast worden. Dat is de reden dat we voordat we een offerte uitbrengen altijd een camper willen zien. De inbouw van bijvoorbeeld zo'n fel watertank verschilt namelijk per camper. En dat heeft zeer veel invloed op de inbouwmogelijkheden voor volledige luchtvering. Hier zie je dus het frame waar de panhardstang aan vast komt te zitten met de beugel op de achteras. Om de zijdelingse beweging die normaal opgevangen wordt door de bladveer, die nu vervangen is door een soort draagarm waar de luchtbalg op komt te staan. Om dat te vervangen en zo toch de zijdelingse steun te kunnen bieden die de as nodig heeft. Zo, daar staan we weer op dezelfde plek als afgelopen maandag. Het is ondertussen vrijdagmiddag en beide campers zijn helemaal klaar. Beide voorzien van volledige luchtvering. En we gaan nou onder de campers even wat verder naar het systeem kijken. Aan de onderkant van de camper, net achter het subframe, vinden we de regelmodule van het luchtveringssysteem. Hierin zitten niet alleen de compressor, maar ook de computer, dus het brein van het luchtveringssysteem verwerkt. Dat brein krijgt informatie van de 4 hoogtesensoren. Dus op elke hoek van de camper zit een hoogtesensor die bijhoudt hoe de rijhoogte is. Dus als de camper zwaarder beladen wordt of er wordt juist lading uitgenomen, dan meet het regelapparaat dat en past de druk in de balgen daarnaar aan. Op die manier heb je dus altijd dezelfde rijhoogte. Iets verderop vinden we de waterpassensor. Die wordt gebruikt tijdens het levelen van de camper. Met 1 druk op de knop wordt de camper waterpas gezet. Ja, dat is natuurlijk makkelijk tijdens het kamperen en dat scheelt gedoe met oprijden van bokjes, opkrikken, noem maar op. Dat is een hele handige toegevoegde functie. Daar heeft hij dus een eigen sensor voor. En iets naar achter vinden we de luchtvoorraadtank. Hier wordt lucht onder hoge druk in opgeslagen, zodat het systeem snel kan reageren op veranderende omstandigheden tijdens het rijden. En aan de achterkant zien we natuurlijk het hele systeem wat we eerder deze week al besproken hebben, volledig ingebouwd met de panhardstang of de dwarsstang om de as op zijn plek te houden en de luchtbalgen, net zoals we die aan de voorkant vinden. En ook bij de andere camper is de installatie helemaal voltooid. Bij deze was het een stukje meer werk dan bij zijn buurman. En dat kwam, zoals eerder besproken, door het aanpassen van de watertank. Die watertank zat in de weg voor het veersysteem. En de hele beugel moest er dus onderuit aangepast worden en weer teruggemonteerd worden. Maar ook dit is allemaal gelukt. Dus beide campers kunnen weer lekker op pad. Deze Z4 met 3 liter 6-cilinder lijnmotor, een M54 motor, die staat onder andere bij ons voor 4 nieuwe banden. Maar ook een storing aan de diagnose van de nokkenas positiesensoren. Hij heeft een opgeslagen storing en de auto start af en toe ook niet goed. Dat hebben wij hier ook meegemaakt. Tijdens het starten slaat hij aan, valt hij weer uit of slaat hij helemaal niet aan. En loopt, als hij wel loopt, heel erg rommelig. Daar zijn we niet direct van overtuigd dat dat door de nokkenaspositiesensoren kwam. Zo'n motor kan namelijk ook zonder nokkenaspositiesensoren
gewoon prima stationair draaien en starten. Dus we zijn begonnen met controleren van een aantal zaken die meer op zo'n klacht lijken, of meer bij zo'n klacht lijken te horen, zoals controle van de brandstofdruk, startonderbreking. Maar dat was allemaal in orde. Gezien de storing die erin opgeslagen staat, zijn we toch gaan meten aan de krukkenaspositiesensor en de nokkenaspositiesensoren. En op dat moment dat we de meting aangesloten hadden, kwam de klacht eigenlijk niet meer terug. Elke keer startte de auto gewoon prima. Nou, toen hebben we hem een tijdje warm laten draaien, toen een uurtje stilgezet en toen we hem toen weer probeerden te starten, werkte die niet meer. Dus hadden we eindelijk de klacht te pakken. Maar vooraf, toen die nog wel startte, hadden we al een meting opgeslagen. En die konden we heel mooi vergelijken met de meting achteraf. En daar zagen we waar het probleem vandaan kwam. De sensorsignalen hebben we gemeten bij de motorcomputer. Dus dat zijn de signalen die daadwerkelijk bij de motorcomputer binnenkomen. En daar bleek het signaal van de inlaatnokkenaspositiesensor niet weg te zijn, maar verkeerd te zijn. Dus die sensor gaf een verkeerd signaal uit, waardoor de motorcomputer helemaal in de war raakte en niet meer goed wist wanneer die moest ontsteken en inspuiten. Bij het afkoppelen van die sensor startte de motor gewoon weer en liep die prima. Nou, op basis daarvan zijn we de sensor gaan demonteren. En tijdens demontage, precies op een plek waar je het in gemonteerde toestand eigenlijk niet ziet, kwamen we deze kabel tegen. Waarna wel duidelijk was dat dit inderdaad de veroorzaker was. Hier zien we het krukassignaal, het uitlaatnokkenaspositiesignaal en het inlaatnokkenaspositiesignaal. En als we dan naar de foutenmeting gaan, dan zien we hier weer een correct krukkenassignaal, een uitlaatnokkenaspositiesignaal en een incorrect of foutief inlaatnokkenassignaal. Zo, dat was Tim's eerste werkplaatsvlogdeel. En we sluiten de vlog vandaag af bij deze bijzonder gelakte BMW 330e. Volgens mij is het een 2020 auto. Het zal import zijn. Die is in huis voor een onderhoudsbeurtje. Ik hoop dat jullie vandaag ook weer hebben kunnen genieten van deze iets wat aangepaste en de veranderde vorm. En als jullie suggesties hebben over wat je graag zou willen zien of horen, vragen überhaupt, stel ze dan vooral in de comments, want die worden allemaal gelezen. En waar mogelijk en nodig reageren we daarop. En wil je meer van dit soort content zien? Abonneer je dan vooral op ons kanaal en zet je notificaties aan. Dat helpt en stimuleert ons om de content te blijven maken.